in muziek en Benjamin Hoogstad. Super in het feest, super in het feest, super in het feest, super in het feest, super in het feest. We kunnen wel fietsjes uit zaken en veel meer. Zondagmiddag vond onder grote belangstelling Pielhazenkuttel live plaats in samenwerking tussen de Hazekuttel en de Pielhaas. Als de Hazekuttel en de Pielhaas samen een feestje gaan bouwen, dan werd het echt feest. Want wij moeten het de jeugd leren, maar de jeugd die kan het al. Maar we kunnen ze nog een beetje methelpen. En dat doen we hier. We zetten ze op de bühne, we laten ze een liedje zingen, we helpen ze om een liedje te maken, we helpen ze om een liedje te zingen. En dat noemen ze tegenwoordig al de Rooise Lente. En de Rooise Lente is in, want iedereen in Rooi zingt vastelavondsliedjes. En iedereen vindt dat leuk en iedereen wil er een feestje van maken. Dus dat is Pielhazenkuttel live. Ja, er zijn zoveel mooie kippenvelmomentjes. Het is echt, dat was het eerste jaar al, waarop we ook daar gegaan zien. Maar dat is eigenlijk ieder jaar. Nou gaat er een oma zingen met haar kleinkind, wat is er mooier. En die gaan zingen zomaar een Welske. Nou, dat is gewoon fantastisch. Dat past overal. We hebben Boy Derksen dit jaar in het zonnetje gezet. Dat is prachtig. En ja, je ziet het gewoon wel groeien. Dit werd drukker, de kinderen weten het te vinden. De onderfoyer is vol. Ja, het is een prachtig feest. Ja, mooi. Echt reden om door te gaan. En dat gaan we ook zeker doen. De middag werd geopend door Lisa Arts met het liedje De Pielhaas is mijn sterrenbeeld, als ode aan de onlangs overleden Wim Smits. De Pielhaas is mijn sterrenbeeld, dat vier ik al te goed. De Pielhaas is mijn sterrenbeeld, dat zit mee in het bloed. Basisschool De Mint trad op met het liedje Wij staken met de vastelavond. Maar jullie gaan echt wel carnaval vieren, denk ik, of niet? Tuurlijk. Ja. Ja. En hebben jullie lang moeten oefenen? Ja, we moesten elke dag in de klas oefenen. Met hoeveel mensen kinderen hebben jullie dat gedaan? 27 kinderen. Zo. En wat vond je er nou vanmiddag van? Ik vond het zelf heel goed gaan. Ja? Ja, ja. En zou je het de volgende keer weer doen? Denk het wel. Ja? Ja. En met de vastelovend doen wij zaken, alle kanten van onsen en dansen met z'n allen door het mooie Rooisterland. Niks op punten, niks en voetbal, niks en niks en op de ring. Sterren bouwen aan de buik, die SNS weer door. De mooiste lied ervoor. Dat is wat ik al wil zien. Vastelovend komt mee halen. Kan dat misschien? Ik wil eens laten. Ja, laten. Als we samen doen, dat is het beste. Prachtig mooi gezicht, je hangt los en springt al op zo'n licht. Pak je kaartjes weg, dan stevig vast. Alsof het er moet uit beginnen last. We filten 3 dagen nodig op de buurt. Met vastelovend iedereen. Voor de groep Feestje was het als winnaars van het Kinderliedjesfestival nu al een echt feest. Leuk. En het was beestig mooi. Ook dat. En was het anders dan vorige jaren? Ja, want we zijn eerste geworden, dus ja. Hè? Vorig jaar werden we derde en dat jaar daarvoor werden we vierde. Maar we dachten eerst dat we tweede zouden worden. Maar toen hoorden we dat we eerste zijn geworden, dus dat was echt heel leuk. Iedereen anders is wat vastelovend kleurt. Zo gaat dat moment. Tussen net en nou, tussen boeiend en gauw. Boerenbruggen, 6 december, jullie blijven altijd doen. Met de kinderen die op dinsdag om het trouwen gaan. Donderdag
Het trio van de Hazekeutel heeft al verschillende mooie momenten achter de rug. De volgende week wordt het natuurlijk het leukste tijdens carnaval. Maar wat waren nou leuke momenten? Ja, vandaag natuurlijk. En Kindermuk was al superleuk. En ja, de uitkomen ook. Dat was misschien wel het leukste tot nu toe.